Limburg is een fietswoestijn. Gemeenten bouwen op eigen initiatief en tempo fietsroutes uit, binnen hun gemeentegrenzen. Fietsbordjes verschijnen lukraak, zelfs op wegen zonder fietspaden, zelfs op autostrades. Fietstoerisme? Niemand gelooft er echt in. Limburg voor het fietsroutenetwerk was weinig fietsen, teleurgang van de fietsenmakers. Wij hebben nog de periode gekend van voor het fietsroutenetwerk. En dan was het dus toch wel moeizaam. Vroeger was het gewoon door de centrums en langs de gewone fietspaden. Toen waren er vooral themaroutes. Er waren thematische lussen. Witte borden, men had de Haspengrauwe route of de Maaslandroute. Dat waren meestal gemeentelijke fietsroutes. Die bleven op het grondgebied van de gemeente en die waren ook gesponsord door de gemeente of door de plaatselijke horeca. Met als gevolg dat men als fietser lange trajecten door oninteressante lintbebouwing moest doen. En de eerlijkheid gebiedt ons te zeggen dat Limburg, als je van Lommel naar Tongeren rijdt, even lelijk is als de rest van Vlaanderen. Het is pas als je achter die muur van bebouwing kan kijken, dan besef je dat Limburg echt wel mooier, groener, aantrekkelijker is dan de rest van Vlaanderen. Hugo Bolle, voormalig mijningenieur, zat mee aan de bron van het fietsroutenetwerk. Ik was ervan overtuigd dat de mensen eigenlijk te weinig hun eigen gebied kenden. En wat is er dan aangewezen? Om de mensen op een natuur- en milieuvriendelijke manier dat te leren kennen. Dat is al wandelen, al fietsend. Heel lang dachten de Limburgers dat het idee van de knooppunten ontstond in de mijnen. Dat klopt niet, hoewel de inspiratie ook kwam van onder de grond. Een grote uitdaging was de vraag hoe kunnen we nu zorgen dat zoveel mogelijk mensen hun weg vinden op dat fietsroutenetwerk. En daarvoor hebben we de mosterd in Londen gehaald, bij de Londense metro. Ook daar wordt je erop gewezen dat je kan wisselen van lijn, van metrolijn, telkens je een metrostation bereikt. En dat kan je ook perfect toepassen op fietspaden. Daar waar fietspaden elkaar kruisen, geef je dat punt, dat knooppunt een naam en wijs je mensen door naar het volgende knooppunt met een andere naam. Het idee lag er, maar de concrete uitwerking was niet evident. Onderweg waren er heel wat hindernissen. In het begin waren de gemeentes eigenlijk zo wel wantrouwig, want ze zeiden ook, je gaat zoveel bordjes plaatsen en wie gaat dat onderhouden? Aanvankelijk hadden we nog heel wat tegenstand van de afdelingen Waters en Bossen. Gelukkig was toen de woudmeester Roskams. En Roskams gaf tenslotte toch meestal of altijd zijn fiat. Het was een grote vergadering in Opboete met alle toeristische diensten van alle gemeenten, met Toerisme Vlaanderen, met de provincie en alles. En bleek dat Toerisme Vlaanderen en toenmalig Toerisme Limburg radicaal tegen het knooppuntensysteem waren. Ze zeggen de mensen fietsen niet naar nummers. Maar de believers van het eerste uur zetten door. Vol geloof in een doorbraak. En die komt er ook. En dan hebben we zitten te denken, hoe gaan we dat oplossen? En dan zijn wij overgestapt van de toeristische borden naar de functionele borden. En daar had Toerisme Vlaanderen niks aan te zeggen. En wij kregen toelating van toen federaal. En de minister die dat beheerde, dat was Di Rupo toen. Die was toen minister van het Verkeer. En die gaf onze goedkeuring. En vandaar heb je in Limburg, en alleen Limburg, die blauwe bordjes. En ergens anders zijn dat allemaal van die kleine toeristische bordjes. De reacties zijn enorm positief. De provincie beseft meteen dat dit een enorme troef kan zijn voor heel Limburg. Wij als Toerisme Limburg, de marketingorganisatie, werd ons gevraagd van kunnen jullie dat mee in de markt zetten. We zijn ermee naar Julien Dufaux gegaan, toenmalig deputé voor toerisme. Het heeft geen 2 minuten geduurd. Die man was meteen overtuigd. Hij zei, ja, dit is geniaal. Van in de beginjaren zijn er investeringssubsidies voorzien voor de versnelde aanleg van het routenetwerk. Ook nu voorzien wij nog steeds investeringssubsidies ten behoeve van gemeenten om missing links aan te leggen of om bepaalde gedeelten van het routenetwerk te vernieuwen. Stilaan wordt het fietsroutenetwerk volwassen. Er ontstaat een dynamiek die niet meer te stoppen is. We hebben in het begin onmiddellijk dus het fietsroutenetwerk verder doorontwikkeld. Een van de projecten was de grensverbinding met Nederlands-Limburg aan de hand van veerpontjes. En uiteindelijk heeft dit gemaakt dat Nederlanders beter ons kwaliteitsvolle fietsroutenetwerk hebben leren kennen. In 2000 wordt Sylvain Slijpen gedeputeerde van toerisme. Hij legt zich meteen toe op de verdere uitbouw van Limburg als een waar fietsparadijs. Je hebt natuurlijk op een bepaald moment
heb je dat fietsroutenetwerk. Na de samenwerking met die gemeentes toe, na het aanleggen, naar vele subsidiemiddelen die we daaraan gegeven hebben. Maar dan moet er iets mee gebeuren. Er moeten fietsers komen, er moeten toeristen komen. Dus we hebben alle fietsinrijpunten gemaakt waar de fietser op zijn gemak kon vertrekken, dat hij een aantal accommodaties had. We hebben gezorgd dat er allerhande belevingselementen op die fietspaden kwamen, dat er rustbanken kwamen, dat er goede fietskaarten kwamen, dat mensen op een bepaald ogenblik stopplaatsen hadden, fietscafés, waar ze zeker waren dat ze herstellingen konden doen aan de fiets. We hebben alles gezorgd voor het comfort van de fietser, zowel in de weginfrastructuur als in de rondom animatie die daarbij hoorde. Niet alleen infrastructureel, maar ook op het vlak van promotie verzet Limburg de bakens. Het was belangrijk voor Limburg 20 jaar geleden om eruit te springen. We hadden geen kustlijn, er waren geen grote steden en de Ardennen lagen ook niet hier. Dus we moesten eigenlijk de promotiecampagnes echt wel opdrijven om eruit te kunnen springen en de toerist aan te trekken. T-shirt-campagne. Met een t-shirt van een mooie blonde vrouw waarop stond: enkel in Limburg gaat dit t-shirt uit. Een campagne waar zelfs, denk ik, parlementaire vragen zijn over gesteld, maar die inderdaad Limburg op de kaart heeft gezet als een brand, als een merk, als iets waar je naartoe moet gaan en wat eigenlijk ook mee een boost heeft gegeven aan het fietsroutenetwerk. Dat heeft resultaat. Niet alleen voor de toeristen die steeds vlotter onze provincie vinden, ook voor de Limburgers zelf, die hun fietsparadijs met hand en tand verdedigen. Ja, dat Limburgers trots zijn op een fietsroutenetwerk, dat bleek in 2003 toen Vlaanderen ons eigenlijk oplegde om onze blauwe bordjes weg te doen en te vervangen door groene bordjes. Uiteindelijk heeft het Limburg protest ertoe geleid dat Vlaanderen moest zwichten voor de Limburgse overmacht en dat we nog steeds de blauwe bordjes hebben, wat maar goed is. Het fietsroutenetwerk is dan ook iets om trots op te zijn. De cijfers spreken voor zich. Dit is een waar succes. En Limburg blijft de hardware van het fietsroutenetwerk verbeteren, als een pionier die de grenzen van het fietscomfort continu verlegt. De erkenning laat niet op zich wachten. Stelselmatig vult de prijzenkast van Toerisme Limburg zich. Het heeft de Vlaamse trofee voor sportverdiensten gehad. Het is door de Radio 2-luisteraars uitgeroepen tot een wereldwonder, het 8e wereldwonder. Het is uiteindelijk in tal van vakbladen ook beschreven als de nummer 1 Limburg als fietsprovincie. Wel, de voorbije jaren is heel sterk geïnvesteerd geworden in de harde infrastructuur. Ik denk dat het er nu op aankomt om ook de software, dus om daarin te investeren. Ik noem hier bijvoorbeeld het ICT-technologie, GPS-technologie, waardoor toeristen, recreanten al fietsend een beter comfort kan worden geboden en sneller kunnen worden toegeleid dus naar de belangrijkste toeristische plekken, maar ook bijvoorbeeld dus naar de verschillende fietscafés. Het fietsroutenetwerk telt meer dan 2000 kilometer. Daarvoor beschikken we over een provinciale ploeg. En zij staan in voor de signalisatie van het fietsroutenetwerk. Dus de blauwe borden die gekend zijn, moeten alle dagen op punt gesteld worden. Als er meldingen binnenkomen, gaan zij die zo snel mogelijk oplossen. In 2012 wordt Igor Filtjens de nieuwe gedeputeerde van Toerisme. Net in datzelfde jaar wordt Limburg geconfronteerd met de sluiting van Fort Genk. Een economische klap die ook een nieuwe wending geeft aan het fietstoerisme. Toen ik jong was, toen had ik een ambitie om coureur te worden. Ik ben dan ook bij de aspiranten gestart, nieuweling en junior. Een toffe periode waar ik één ding geleerd heb. Als de wind tegen zit, zijn we een trainer en moeten harder trappen. Bij aanvang van mijn mandaat als gedeputeerde heb ik dat ook moeten doen. De sluiting van Fort, dat sloeg in als een bom. We moesten jobs realiseren, iedereen binnen zijn domein. Toerisme is wel degelijk de economie van de vrije tijd. Dat is de reden waarom dat we heel snel de visienota geschreven hebben samen met Toerisme Vlaanderen om toerisme, economie van de vrije tijd, te zien als een speerpunt binnen het Zalk. En het fietsroutenetwerk, wel, dat was er één van. Vrije tijdseconomie, dat betekent toeristen die consumeren in onze provincie. Dat leidt tot meer ondernemers en meer jobs. Je kan echt spreken van de periode voor en na het fietsroutenetwerk. Ik denk dat het echt een mijlpaal geweest is voor ons als Logis Zuid-Paters. Gasten kwamen, maar er was geen vlotheid. Maar eens het fietsroutenetwerk er was er duidelijk een verhoging van belevingswaarde. Ja, je hebt alleen maar tevreden gasten. En wat is er mooier dan tevreden gasten rond je te hebben? Samenwerking. Het is een van de belangrijkste redenen voor het huidige succes van het fietsroutenetwerk. Limburg is de vader van het fietsroutenetwerk. Dat zijn de Limburgers.
Dat zijn de verschillende overheden. Ik denk dan aan de steden en de gemeenten, maar ook de provincie Limburg, maar zeker ook die private sector. Die hebben ervoor gezorgd dat 1 + 1 veel meer is dan 3. Limburg moet doen waar ze goed in zijn. En waar we goed in zijn, is investeren in toerisme, is investeren in het fietsroutenetwerk. Die investeringen die zijn duurzaam. Die zorgen ervoor dat niet alleen onze eigen inwoners kunnen genieten van het zoveel moois, maar ook veilige verplaatsingen doen naar woon en werk. Maar die zorgen er ook voor dat heel veel mensen naar hier komen, die euro's achterlaten en die ervoor zorgen dat de omzet toeneemt. En dat is de uitdaging waar wij voor staan. Die uitdaging die kunnen we alleen maar samen doen slagen. De basis voor deze verdere uitbouw ligt er. Vorig jaar nog werd het fietsroutenetwerk verder uitgebreid met 68 knooppunten. Het telt er nu 390 in totaal. Goed voor 2000 kilometer fietsplezier. En volgend jaar zal de beleving alleen maar stijgen. Met nieuwe routes over het water, door de kruinen van de bomen en onder de grond. Een nieuwe mijlpaal op weg naar 25 jaar Fietsparadijs Limburg. Veel hebben het geïmiteerd en niemand heeft het op dit ogenblik geëvenaard. Het heeft vooral te maken met het feit dat men niet alle kwaliteitseisen die wij hier hebben neergelegd, dat men die ook heeft gevolgd. Wij zijn het enige 5-sterren fietsroutenetwerk. We moeten naar een 2.0 versie gaan, want datgene waarom dat we 20 jaar geleden die stap vooruit hebben kunnen zetten, dat was omdat we buiten de kaders gingen denken. We moeten nieuwe belevingselementen toevoegen om ervoor te zorgen dat er zoveel mogelijk mensen naartoe komen, foto nemen en ambassadeur worden van ons routenetwerk. Iedereen heeft een droom. Mijn droom vandaag is eigenlijk om een tandem te maken met 856.000 zitjes. Om alle Limburgers mee te nemen op het fietsroutenetwerk, om hen te overtuigen van het zoveel moois wat wij in onze provincie hebben. Dat zij zelf niet alleen toerist worden in hun eigen provincie, maar ook ambassadeur verder buiten.